Stand.nl. Het ANP-nieuws van 12 uur. Goedemiddag, ik ben Ronald Remmelswaan. De 20 vrachtwagens met medische spullen en een beetje voedsel die vanochtend de grens met Gaza over mochten, helpen nauwelijks. Volgens Hamas is het veel te weinig om iets te doen aan de crisis in het gebied. Er zouden geen buitenlanders of gewonden uit Gaza zijn gehaald, zegt de Palestijnse grenswacht. De grens met Egypte is nu weer dicht. Premier Rutte noemt het op X goed nieuws dat de eerste trucks met humanitaire goederen de grens met Gaza hebben kunnen passeren. Na 8 jaar is de basisbeurs weer terug. NOS op 3. Jasper. Tussen Hengelo en de grens met Duitsland bij de Lutte bij 175.2. En de laatste van nu op de A15 tussen Maasvlakte en Rotterdam opletten bij 52.5. Voordelig. 538. Live vanuit Amsterdam. Welkom in het 538 DJ Hotel. Yes, yes, live vanuit Amsterdam. A dance event hier in het 538 DJ Hotel. Sorry James. En ik ben Ryan Machano. Het is nu al gezellig, hè? Het is super gezellig. Het is super druk. Een beetje andere setting, Jordi. Zo, maar echt, hè? We hebben gewoon publiek. Amsterdam, laat je even horen! Ga je nog een beetje lekker, joh, want ik zag je heen en weer rennen hier in die studio. Nou, ik ben wel even heen en weer gerend, inderdaad. Want net nog de showcase van Hartwell hier in het 538 DJ Hotel. Die heeft wel de tak eraf geramd, ja. En ik moet dan altijd even heen en weer rennen naar de studio. Je maakt je naam wel waar. Two American hostages have been released by the militant group Hamas. What U.S. officials are saying about the latest developments in the Israel-Palestine conflict. And the coastal empire and low country is bustling, and I'm going to have your full first alert forecast for all those outdoor activities. Plus, Savannah's two-day Pride Festival kicked off tonight. Our Lindsay Stenger brings us a look at all the festivities and tells us what comes next. Good evening. Thanks for watching the news at 11. I'm Dawn Baker. A mother and daughter from the Chicago area have been released by Hamas. Israel's military